Hebben jullie die ingevuld? Ja, nee, ik moet hem nog invullen. Doe dat even snel, dan kan ik hem straks ophalen. Ja? Ja. Wat zat in je tasje? Ja, alles in het tasje altijd, hè? Jullie moesten nog een enquêteformulier hebben, niet? Nee, ik zal het invullen. Oh, je ziet me al aan het invullen. Oh, hartstikke mooi. Ik heb geen klein geld terug. Nou ja, dan heb je Hij is weer helemaal bezig. mazzel vandaag. Heb ik mazzel? Ja, toch? Ah, zie zo lekker te horen. Gerrit, wat heb je een drok? Ja, ik heb ook nog nooit zoveel boorden in de sluis gehad. Het is geweldig. Hartstikke mooi toch. Maar ja, ik vind het wel jammer, want ze gaan allemaal naar huis. En we moeten mensen hebben die erop gaan. En dan kun je hier een vignetje kopen, een vlagje. Maar je bent ook verschillende mensen die hadden nog geen vlagje. Dus maar die hebben allemaal nog even een vlagje verkocht. En waar zijn die vlagjes voor? Nou, dat is eigenlijk ter ondersteuning van de turfroute. Hè, dat het allemaal een beetje in stand houden kunnen. Je maakt er nog even een oer. Moet die man er ook nog oer? Ja, ik ben er ook bij. Ja, sorry vrouw, te laat. Grapke. Komt u maar. Zullen we hem aan de rechterkant leggen, mevrouw? Dan vang ik hem op. Ja, gooi maar door. Ik vang hem wel. Mooi, wel goed gooien. Tja, het is nou zo, deze boten die gaan die kant op. Dus mijn maat doet zometeen die bregen los. Ik bedien deze bregen. Ja, boten gaan eruit. En dan gaat hij verder naar de volgende bregen. En dan doe ik deze weer dicht. Dus we gaan achter elkaar aan. Zodat de scheepvaart een beetje trofvaardig is. Dat is het mooiste. Even met de draaiorgel aan de gang. Nou, zal ik... Nou, wat gezellig. Hè? Ik begin met de bregen, ja? Hoe lang ben je al bregenwipper? Dit is mijn eerste seizoen. Ja, ik vind het prachtig. Vertel, hoe zit dat? Ja, hoe zit dat? Ik hier een bedrijf en ik ben 64 en ik hier van mijn jeugd. Ja, ik word er zuur een beetje emotioneel van. Wil ik altijd bregen wippen van. Nou, en ik heb beld van het voorjaar. Nou, ze zeiden, ja, dan moeten we dat even bekijken. Ik zei, nee, niks bekijken. De werk van Maatje. Nou, en een uur later kreeg ik bericht dat ik bregen wippen in Gorredijk. Nou, dat vind ik prachtig. Nou, zo heb ik meestal dit. Ik leer ze even hier. Want ik mag graag even de mensen nog dag zeggen. Nou, kalm aan. Ja, komt goed. Goeie vaart en ontzettend, hè? Waarom is bregenwippen de mooiste baan van de wereld? Altijd leuke mensen. Mensen met vakantie. Ze hebben de tijd voor je. Je kunt een grapje met ze maken. En ja, het is prachtig. Het is, ja, ik weet het net. Het pakt mij gewoon. Dus Friesland heeft er een naaie bregenwipper bij. Ja, dat kun je wel brengen, ja. En ze bij me nog lang niet kwijt. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Tot ziens. De paarden stellen zich op, dames en heren, voor de prijs van Wolfgaard. De radio. En het prachtige verhaal van Dirk Buitenzorg is tot ver over de landsgrenzen gekend. Kom maar. Dirk Buitenzorg zet de achtervolging in. Cool joh. Tosdeels die wint deze Main Wise Last Challenge Race. Voor de derde, vierde en vijfde plek kwamen in beeld Dirk Buitenzorg. Cool joh. Dirk giet het meven het tongetje van een week voor het laatste aan en toen had er het heel best dien, beter dan ooit dien het. En de manier waarop dat bleek dat er het nou de macht krijgt om ik terug te gaan. Dat wie eerst als strijd hier nou een beetje een probleem. Hij liet ook kwaliteit zijn, maar hij hier net het vermogen om het auto te zien. Kom maar Dirk. Hij presteert boven verwachting. Zo zei het gewoon. Maar ik hier er altijd wel vertrouwen in en ik stond er net versteld van, maar wol dat het als er 4 weer. Ik ging hem gewoon even naar Jellehoeken uitrijden. Dat is zien. Meen je te morgen lopen. Hoe zit het ik alweer, Mois Dirk?
Ja, Dirk die, is op een verkoping geweest en toen waren er weinig kopers of helemaal niet in. En toen kocht Hendrik Polm voor €100 en de sportredactie die vond dat jammer dat we niet naar de slaaggongen zou weten wezen voor die prijs. En die hebben hem oorgenomen. Ja, ja. Zo ja. Hij is zeer eigenzinnig. Als je hem in het land brengt en hij meent dat hij wat lekker stiert, dan doet er een kop bij je bij en dan gaat hij daarheen. Want dan is hij moeilijk te houden. Het is een beetje een stug in de hand. Maar voor de rest, het is verder een heel lief kinder. Hij slaat nooit en hij biedt net. En. Als er aan het werk is het een heel novel kinder. Alleen van de winter, toen we er net aan het werk en toen we er zagrijnig. Toen we er net te genieten. Hoe is dat met jou? Je hebt een heel soort hinders. Ben je een man die van al die hinders houdt? Ben je een soort bandfijn of? Ik heb wel gezegd dat ik een baan met een hinder probeer te krijgen. Want dat is het belangrijkste van een trainer. Je moet een hinder begrijpen willen wat er wil. En als je dat begrijpen wil, dan ben je een heel eind verder. Of dat je het snappen wat een hinder wil. Want elk hinder heeft je eigenaardigheden. Dat is... Maar als je ze te meer te komen en ze willen het voor je doen, dan komen er vaak resultaten. Maar die ene is beter aan horen. Bijvoorbeeld als ik een kwaliteit heb en je kan nog zo'n goede baan hebben, dan win je nog geen prijs. Deze houden wel van je ook. Ja, dit ben je in Dirk ik altijd bij deze ploeg. Ja, ik ben allemaal run. Dit is je maten? Dit is je maten, ja. Ja. Waarom wil je Dirk wel trainen? Omdat het een uitdaging vond. Ik vond dat ik hou van uitdagingen wat dat betreft. Ik ben nog fit, dat ik woon nog wel graag zo'n hinder erbij heb proberen om het kleer te krijgen. Dat vond ik het mooiste. Om ze kleer te krijgen vind ik het mooiste. Als je kleer binnen, oké, maar om ze vier te krijgen, dat is het mooiste wat er is. En wanneer is Dirk kleer? Op dit moment. Op dit moment is de kleer. En hoe goed het er wordt, dat weet nou net een mens. Maar ik heb daar alle vertrouwen in dat het is net een foutmaker. Hij doet nog zijn best, dus dat komt goed. Maar wat bedoel je dan krijg maar kleer? Dat ze presteren kennen en mij de eerste meid van kennen. Dat ze geen rare dingen doen, dat ze uitbreken of springen of horen dingen. Om ze saffier te krijgen, nou kan ze presteren. Maar nu zeg je van, ik vind het mooi om ze kleer te krijgen. Dat is nou zo. Hou je dan op? Nee, we gaan terug. Nee, we gaan wel terug. Nee. Kom maar. Wanneer kunnen we hem weer zien? Hij rent nog zaterdag weer in Wolvingen. In de koers. Succes! Yo!